Ja. Het onderwerp is vrijen met een oude velo terwijl je een crème eet. Wat je niet mag zeggen is slagroom, condooms en Steven, je begint nu. Vrijen met een oude velo. Je moet altijd leren rijden met een oude velo. Dus met een jonge velo kunt je zeker geen ervaring opdoen, want die jonge velo weet dus van niets. Met een oude velo kunt je veel leren. Ook crème eten en andere dingen. Met heel veel pssst. En ook met poepkachu. Je zet de naast, jongen. Daar kunt je heel veel van leren. Bijvoorbeeld bij Suzy en Chloe. Mijn goede vriend Dieter weet daar alles Dat is van. een ding niet, Wolf. Maar je moet zwingen. Denk die moet kloppen. Dat nog 10 seconden. Dus met een oude velo kunt je heel veel ervaring opdoen. Hoe komt crème te eten? Ik vind het kut omdat die juist aan hetzelfde Ja, nog eens. Gedaan. Minuut is over. Totaal niet. Oké, Dieter, je mag proberen toen. De camera's zijn allemaal op jou gericht. Nee, laat dat eerst keer daarover doen. Stop. Nou, heerlijk, hier. Het onderwerp voor Moret. Ah ja, dat ligt zelfs de domme deuren. Zijn een keer zelf met het onderwerp. Ah ja, dat vergeet. Het onderwerp is vrijen met een oude velo terwijl je een crème eet. Vrijen met een oude velo terwijl je een crème eet. Wat je Weet niet je dat mag eerste? zeggen is slagroom, condooms en Ah wel, ik wou dat niet zeggen. Ja, begin maar. Weet hij dat? Maar moet zien, hè, wat moet gewoon zeggen of niet. Maar dat allemaal nog van. Wanneer gaat het niet zeggen? Die zei ik ga de subiet aan beginnen. Ik kom met subiet met de pssst. En mijn poepkatje boven. En de rest, dat denk je niet, want dat woord, je kunt dat moeilijk kennen ze niet. Maar vrij met een oude velo. Mijn jonge velo, dat gewoon niet. He. Maar dat dan allemaal los, moet dat allemaal naar de dat bracht ik al dat zit er niet mee. Moet eerst naar de velo maken of je dat vast te Dus doen. spreekt dat het maar pssst. Zet het naast. Zet de kolom naast en zo. Zet de bik aan de koren, die. Dat de beginning niet. Het begint er daar niet in, dan gaan we straf aan moeite. Weet je wat veel voor nodig is? Weet je wat veel voor nodig is? Vele voor nodig. Velo. Aan een velo, ja, met een oude velo dan ga je toch worden in een nieuwe velo voor nodig. Maar kun je toch wel niet mee vrij, Nog 10 in een seconden. nieuwe velo is. Een crème kun je er wel mee doen. Maar pssst, dat kun je ook. Maar wat doe je? Ja, ja, 2 seconden! Oh, verdikken! Met 2 seconden! Wow, ja, boeler! Ja, Steve, nog 2 seconden wel babbelen. Vanaf Dat niet nu. hetzelfde. Met een oude fiets kun je altijd heel veel En ijsjes stop! eten. Oh, boeler! Ik ga gewoon een dessert gaan maken, dat taal er niet. Maar pssst. Krijg je morgen van de koren, man.